Goedemiddag. Ik ben op zoek naar een prins. Oh. En ik dacht hier bij het kasteel moet zeker een prins zijn. Kunt jij me daar aan helpen wat dat past? Oh ja, zeker. Ja. Er werkt toevallig een prins hier in de Roos. Als meer als 20 personen gaan vragen en er zijn er dus degene die eigenlijk uiteindelijk ja zegt, ja, dan heb je best heel lang aan het zoeken geweest. Ja. Ik zie daar al gaat staan. Een bondjeavond, geen receptie, geen prins uitroepen, geen optocht die door de vereniging georganiseerd wordt. Ja, en geen sleuteloverdracht, niks. Dag Geer. Hoi. Heb jij misschien een wit pers voor mij? Nee, ik heb geen nut meer. Ik heb alleen maar deze sleur. En ik heb helaas ook geen prins voor dich. Helaas. Op een wit paard, dat is nodig. Dag meneer Hoogheid. We zijn op zoek naar een nieuwe prins voor de Noortenvretters. Oh, dat is... En ik hoorde van de meneer dat hier een prins was. Ja. Mogen ik tijdens passen bij u? Eén is die van de carnavalhuid, die minimaal 18 jaar zou moeten zijn. En ja, die eigenlijk van oorsprong hier van de dorp is. Hij zit wat krap en ik Ja. ben bang dat ik een OW-laag kop in van krijg. Ja, Dat zal ongetwijfeld aan de muts liggen. Hè. ja helaas. We knippen er achterin. Dan moeten we maar op goed. zoek naar een andere gaan. Hè? Ja, doe dat maar.